met de Bassa, Lien 66. Zeg je, te voet hier. Gelopen, gans, verroet, de leendeur. Heel goed. Nou, dan zou ik zeggen, kom maar naar boven. Vergoed terug naar boven halen. Deel nummer 6. Zaterdag. Geen van Gele. Om beter te zien van de Leendeuvel. Nee. Ik geloof geen einde over, ik heb geen idee. Als je dit maakt, dankjewel. Nou, even, dit is even nodig, we moeten even nu oefenen. Even hoe de ene, alsjeblieft. Even hoe de ene. Ja. We kunnen even allemaal wat een video kijken van u. Een beetje naar de kijk, zodat het publiek... Geen idee. Ja, het slagwerk kent ook een beetje aan de kijk. Die wil ik nog even de laatste technische aspecten even toegevoegd, dat ik het erop. Gewoon even een beetje hoe de een, een beetje hoe de een. Ja, dat lukt wel. Hè. Kennen we even een beetje hoe de een. Dat doe ik daar in de voddentuin of gaat. Als we hier de trekken, ik heb geen aan de kant en dan gaat je allebei aan de ene kant. Kijk maar wat je leuk vindt. We gaan even wachten tot de techniek dadelijk hier verder is. We hebben een uur vervallen met de positief. Ja. Het worden 29 minuten in plaats van 30. Dus dat ligt helemaal los. Maar het is recht gekomen. Ja, is het gelukt? Ja, dat is gelukt. Ik heb gerust. Groet, kom nog even de kabel goed doen, man. Ik ben bang dat het niet goed komt. Er werden nog even foto's gemaakt. Ja, er komt een foto's gemaakt. Erik. Ja? Het is scheur en het vele winterspoor. Geen idee. Het is kiwi. Ik hoor jullie ook echt lachen, die joh. Het niveau is dit. Allee, één dan. Het is groen en het pakken. Geen idee. Kern met je sticker. Dames en heren, vanuit de Leendeuvel, de volgende op is gekomen. Hier is voor ons, zaterdag, geen idee. Eerst een intro van het terrein. Afvallen krijg ik in de lucht kijken. Oh, toch even, mensen, is dit aardig? Ja, nee, we doen hem even opnieuw instappen. Als je, we maken het even spannender. Ja. Soms wel zo'n pauze. Dan heeft de techniek ook in de punt geroepen. Ja, oh, daar komen ze. Ja. Se me quitó el pinche sueño, el pinche sueño.